Update nummer 4 zeker, denk ik. Voilà, hij staat terug in elkaar. Dan moet nog, die grilljaard moet er nog op. Grillguard moet er nog op. En de nevenbumper, motorkap. Want ja, die motorkap gezegend, die is nog geblutst, maar die staat bij de spuiter. Ik kan dat van hieruit niet doen, want die is veel te zwaar. Dus dan moet ik naar de crochet en dan gaan we dat samen erop zetten. Voilà. Dat is het.